Minister Suurhoff van Verkeer en Waterstaat luidde in Europoort een bel en daarmee een nieuwe fase in van het vervoer over de Noordzee. Loodsdeuren openden zich en gaven uitzicht op een nieuw haventje waar eerder op deze dag de eerste veerboot van de North Sea Ferries was aangekomen. Deze ponten gebruiken het roll-on-roll-off systeem. Auto's en vrachtauto's die aan de achterzijde de pont oprijden kunnen zonder te hoeven omdraaien het schip aan de voorzijde weer verlaten onder de tot dit doel optrekbare voorsteven van het schip door en omgekeerd. Het licht flitste aan, ten teken dat de achterklap geopend kon worden en de auto's en vrachtauto's de wal op konden. En als eerste verliet een rijdende kraan het schip. Al direct wordt daarmee de betekenis aangetoond van deze veerverbinding tussen Rotterdam en Hull en daarmee tevens tussen Engeland, Schotland en Wales en het vasteland van Europa. De veerboten vertrekken 's avonds om 8 uur en komen dan de volgende morgen om 6 uur aan in Rotterdam of in Hull, zodat er geen tijd verloren gaat bij dit vrachtvervoer over zee van huis tot huis. Het veer is ook bedoeld voor automobilisten die met hun auto de zee oversteken. En de inrichting van de schepen is zo dat men het verblijf aan boord als een aangename onderbreking zal voelen. De bar is, zoals op ieder passagiersschip, een intieme pleisterplaats. En ook de hutten zijn zo ingericht dat de nacht aan boord op de meest comfortabele manier kan worden doorgebracht. Deze nieuwe veerdienst is een belangrijke nieuwe schakel in het Europese vervoer.